Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht dat er een groep agenten wordt verdacht van mensensmokkel. Dat is ingrijpend nieuws. De Extra schrijft er vandaag over. Het gaat om een grootschalig onderzoek dat momenteel loopt met betrekking tot een mensenhandelzaak. Daarbij zouden enkele Curaçaose politieagenten betrokken zijn. Het onderzoek is nog geheim, schrijft de krant, maar de onderzochte agenten zouden hogere rangen bekleden binnen het korps. In het verhaal staat te lezen dat agenten vrouwen onder verschillende voorwendselen naar Curaçao over laten komen en hen hier laten werken als trago-meisjes. Later arresteert de politie hen dan weer om ze te deporteren. En vorige week viel de politie een bar binnen en de vrouwen die daar werden aangehouden hebben verklaringen afgelegd tegen agenten. En dat is onderdeel van het onderzoek. Aqualectra wil meer mensen aansluiten. Er is vorig jaar een traject gestart tussen het ministerie van SOAW, onder leiding van de partij CEM, die toen het ministerie van SOAW in handen kreeg, en Aqualectra, om te zorgen dat mensen die lange tijd zonder wateraansluiting zitten, weer aangesloten kunnen worden. Daar is een heel traject voor ingesteld. En gisteren maakte Nijsa Isenia van Aqualectra bekend dat er ongeveer 1000 huizen zijn waarbij de mensen meer dan 30 dagen zonder water zitten. Daarvan hebben 425 gereageerd. Het streven was om zoveel mogelijk mensen nog voor de kerst aan te sluiten, maar dat is maar bij 194 huishoudens gelukt. Daarom wordt iedereen gevraagd die geen wateraansluiting heeft, die wil meewerken in dat traject van de Aqualectra en de overheid om zich aan te melden. En dat kan tot 22 februari. Dat is fase 1 van het hele traject. Fase 2 gaat om mensen die minder dan 2500 gulden inkomen hebben, maar wel een boete hebben gekregen van meer dan 5000 gulden. Ook daar wordt een traject voor ingestart. En dat is, zoals Nijsa Isenia zegt, fase 2. Politie verricht 4 huiszoekingen en arresteert 5 personen. Dat heeft zich gisteren op Curaçao afgespeeld. Op woensdagochtend rond 5 uur 's ochtends heeft personeel van de divisie georganiseerde misdaad huiszoekingen verricht op 4 adressen op Curaçao. 2 in de Kaya Neblina, 1 in de Kaya Nubia en 1 in de Kaya Fin Fin. Daarbij werden onder meer een hoeveelheid marihuana en cocaïne in beslag genomen, vuurwapens, munitie en heel veel geld. Er werden 5 mensen aangehouden, 4 mannen en 1 vrouw. De jongste persoon is 17 en de oudste 50. Amerikaanse toerist overlijdt tijdens snorkelen. Treurig bericht van Kokomo Beach. We hebben de afgelopen periode vaker gehad dat mensen boven de 60, 70 jaar omkomen als ze gaan snorkelen of duiken. Dat gebeurde dinsdagmiddag met een 73-jarige Amerikaanse toerist. Hij ging met zijn dochter snorkelen, maar toen zij uit het water ging, kwam hij er niet meer uit. Daarop werd de politie gewaarschuwd en die stuurde de helikopter van de kustwacht. Heeft uren gezocht toen het lichaam gevonden en helaas kon de man niet meer tot leven worden gewekt. De reanimatie was vergeefs en hij is overleden in het water. Sterkte voor de familie. Dan heeft de minister aandacht voor een vechtpartij. Het gaat om een vechtpartij die opgenomen is op een video en op sociale media is te zien. Je ziet een jonge man, bang, die wordt geslagen en bedreigd door een andere jongeman die een doek voor zijn gezicht heeft. En dat wordt gefilmd door iemand die doet alsof het een soort journalistiek project is. De jongen, het slachtoffer, krijgt klappen en zou geld moeten geven. Het heeft tot veel afschuw geleid in de samenleving. En de minister van Justitie zegt dat er aandacht voor is. Geweld is nooit een oplossing, zal nooit getolereerd of geaccepteerd worden. Politie is ingeschakeld en die heeft contact opgenomen met de school van de jongens. Er is ook contact opgenomen met het slachtoffer en de minister zegt de zaak zeer serieus te nemen. En de bewoners van de Stakamahatcheweg willen asfalt. U ziet het op de beelden. De roep om een beter wegdek is niet vreemd. Er zijn heel veel gaten in het wegdek en ze hebben een dringend verzoek gedaan aan openbare werken om de weg zo snel mogelijk te asfalteren. Er zijn grote gaten en verzakkingen en bijna dagelijks vallen automobilisten erin en beschadigen ze hun banden. Vorige week regende het constant en deze gaten raakten bedekt met water,
waardoor automobilisten erin reden zonder ze te zien, zo zeggen de bewoners tegen de Extra. Ze maken zich grote zorgen en vragen dringend om hulp omdat de situatie met de dag erger wordt. En dan de Caribische Gulden, die werd gepresenteerd aan de Raad van Ministers. Niet zo lang geleden kreeg de media op Curaçao een presentatie van het nieuwe geld. Het zag er prachtig uit, het ziet er nog steeds prachtig uit. En je ziet op de beelden dat de ministers ook met heel veel interesse de presentatie volgden. Vooral minister-president Dick Pisas, die was blij om het geld in zijn eigen handen te hebben. Om te zien hoe mooi het eruit ziet. En de presentatie werd gegeven door de Centrale Bank van Curaçao en Sint Maarten. En in dit geval door Leila Matroos-Laste, Elvin Francisco en Nancy Kuttenberg. Wij gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht. Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën. Een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. Een Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. We beginnen op Bonaire, want daar heeft de politie een 22-jarige vrouw aangehouden op verdenking van mishandeling en poging tot doodslag. Dat gebeurde in de nacht van dinsdag op woensdag. De politie kreeg rond 12:30 een melding binnen over een man die vanuit een balkon van een woning aan de Calle Turquesa was gevallen. Hij raakte hierdoor gewond en werd met spoed met de ambulance naar het ziekenhuis gebracht. Uit nader onderzoek bleek dat er een ruzie gaande was tussen een man en een vrouw, waardoor de man van een hoogte op de grond viel. De vrouw werd iets na 1 uur 's nachts gearresteerd en ze is aangehouden voor mishandeling en poging tot doodslag. We blijven nog even bij Bonaire, een positiever bericht, want ze zagen de afgelopen maand het toerisme weer groeien. Het blijft groeien op Bonaire. Er zijn nu in januari bijna 19.000 aankomsten geteld. En dat is een stijging van zo'n 12% ten opzichte van januari vorig jaar. Verreweg, de meeste mensen komen uit Nederland, bijna 50% en bijna 30% uit Amerika. Daarna kwamen er ook bezoekers uit Curaçao, Canada en Duitsland. En dan gaan we naar een bezoek van de Nederlandse ministeries. Ambtenaren van de ministeries van Binnenlandse Zaken en Koninkrijksrelaties, Justitie en Veiligheid en Defensie hebben een werkbezoek gebracht aan Aruba, Curaçao en Sint Maarten. Dat gebeurde in het kader van grenstoezicht. En ze kregen uitleg over de resultaten van de verschillende acties voor grenstoezicht. De delegatie woonde onder andere handhavingsacties, demonstraties van 100 teams en scheepsinklaringen bij. Zoals u wellicht weet is in 2021 een protocol afgesloten ter versterking van het grenstoezicht tussen Aruba, Curaçao, Sint Maarten en Nederland. Het bezoek en ook de verschillende presentaties waren in het kader hiervan. Dan gaan we tot slot nog naar Venezuela, want de namen van 320 jonge Venezolanen die in de afgelopen 10 jaar zijn omgekomen bij protesten tegen de regering van president Nicolás Maduro, staan in witte letters op het zwarte asfalt in Caracas. Dat is een eerbetoon aan al die jongeren die hun leven hebben verloren tijdens demonstraties. En dat werd woensdag geschilderd ter gelegenheid van de Dag van de Jeugd langs de toegangsweg naar de Centrale Universiteit van Venezuela. Slachtoffers van het beide
kanten van het politieke spectrum werden herdacht. En volgens betrokkenen is het een protest om alle jongeren te herdenken die hun leven hebben verloren, simpelweg omdat ze hun stem lieten horen voor het land waarvan ze droomden, het land dat ze wilden. We houden het nieuws voor u in de gaten en we blijven dat doen. Ik hoop dat u blijft kijken. Morgen zijn we er weer. Tot ziens. Het allerbeste. Dag.